Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autokremers, Vleeshouwers Financieel Advies, Wasserie de Orchidee, Autoservice Geins, Hanze Dranken en Evenementen, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. Verstaan niet bij? Jules Gerards. Jules, geen onbekende in Remuntje Vasteloven? Nee, dat klopt. Ik ben eigenlijk lid van het algemeen bestuur van de NUL. Voorzitter van de stichting Statie voor Statie. En daar ken ik de meeste mensen van in de Vasteloven. En de Weerse prins wil ik zeggen, de Weerse Bakkers eigenlijk. Ja, hij is hetzelfde. Weerse vuurganger van de Bakkersclub. Ja. Ja, wie kent dat, hè? Ja. Ja, goed, ik had altijd einde druim. En ik ben jeugdprins geweest in 2002 van de NUL. En er was nog einde druim en dat was ooit Bakkers te weren. En ja, goed, de meeste mensen wisten dat wel. Nu vandaag gaat dat druim in vervulling. En wie reageren ze dan toe op? Dat ze dan in één keer overstapt? Ja, dat is, de verwachting is altijd de weers grote prins van de NUL. En ja, ik doe dingen gaat anders. En dat zal ook wel blijken dit jaar. En daarom, dit is mijn keuze. En uiteraard die familie en die vrienden die steunen ik in die keuze door die ik doen. En wie is er dadelijk door de vastelovende heer? Ja, ik ga er heel erg blanco in. Ik laat alles op me afkomen en ik ga gewoon maximaal genieten. En meer kindsdingen niet doen. En wie verlaat je dan te ze? Ja, ik heb gekozen dit jaar voor in plaats van kwantiteit, kwaliteit. Dus ik heb er ene. Dat is ook meer dan voldoende. Dan krijg je ook maar meteen een ruzie. Dat klopt. Maar de veulen zien, daar vechten ze allemaal met. Ja, klopt. We zien natuurlijk de gast bij Wim in het café op de Schuitenberg. Wim, zo wie altijd, het 11e jaar, jubileum. Jubileum, 11 jaar, uitroepen hier, gebeurt het, hier begint het. Hier is menige Bakkers geboren, hè. Dus het is het geboortehuis van Bakkers, nummer 55. Dus dan bust u eigenlijk zo'n klein beetje de voetvrouw? Ja, wat ze wil. Van de Bakkers mee. Wat ze wil. Als ik de vroedvrouw moet zijn, dan ben ik de vroedvrouw. Moet ik de vader zijn, ben ik de vader. Interesseert me niet. Ja, dan steeds met de drankkloor en met de deerte kloor. Weet ze dan wat ze nu hier Bakkers allemaal wilt hebben? Ja, qua eten wel. Dat is hetzelfde als koken met ton of zo gaat geks. Veel maken er het van. Hè. Dit keer hadden we kipsaté. Zocht er wel het geel uit, maar... Waar is het kip curry of zo? Nu zei ze het. Potverdorie, ik wist wel dat ik het fout gedaan heb. Die kipsaté moet van Johannes. De druim is goed gekomen. Ja, de druim gaat vandaag goed komen. Dat is helemaal correct, Tom. Dan zie je Tim op de achtergrond. Dat heet natuurlijk een reeën, een had je dan. Nou, dat heet een reden. En Tim, dat is mijn allerbeste kameraad. En dat is hij al jaren. We hebben elkaar leren kennen in groep 4. En ze zijn nu nog zo dik. En ik zou dat met nemenzangers willen delen als met Tim. En dan zie ik heel veel groot. Heeft dat ook een betekenis? Nee, dat vind ik wel chic. Ja, ik van. Ja, dat is mijn vastelovend, dus gold. Dus doe je dan een goal in die dagelijks werk? Nee, de mensen die het gold weghalen, die probeer ik te vangen, zeg maar. En dat doe ik niet hier in Remun, dat doe ik in Weert. Aan de undercover? Ja, vandaag ben ik undercover, ja. En waarom gaat het nu in weer doen? Want dat is eigenlijk in het niet met Riemond. Ja, ik heb met mijn baas gesproken van tevoren. En ik heb eigenlijk op de knieën gesmeekt van, goh, mocht ik de weekenden vrij tot en met maart. Ja, en ze hebben me in genade aangenomen en gezegd, jong, pak toe maar eens het weekenden vrij en gang tegen eens even die in de druim moet leven. Dus de Deven en Weert hebben geen kans, dat is vervanging? Nee, want door de werks ben ik er gewoon, hè. Dus even een bericht aan de Deven en Weert. Doe maar niet, ik ben er gewoon. Het gaat niet lukken. Nee, dat weet hem niet. Wat is dan de spreuk als je nog vragen moet? Eigenlijk mijn naam, maar er komt een hele korte stuk achter. En dat is Bakkers Jules Ein Waardangers. Oftewel Waardangers. Ja? Waardangers. Waardangers en Jules de Eerste. Ja. Waardangers en Bakkers. Hè? Waardangers, wat kun je nu beter doen als Bakkers weren? Dat is ook mijn droom, maar ik denk dat ik daar ben. Nou, een beetje het postuur aanpassen. Dit avondtrein, een rood buikje, weg met strakke geplande tijd. De
is nu baggerstier. Het van gemeen, bakkers op de hielen. Strak in het gelid of eindbaar kulen. Beetje angers, is toch wel lekker. En aan elke pils steeds een beetje gekker. Kijk deze god van de rolling af. Dan zitten de morgen en de boy. Zich bakken, zich voor mij toch geen af. Wat vindt ze daar nu echt van? Nou ja, angers! 40 jaar angers. En door nog alles op ons eigen manier. De rest met een rij ding tegen een hele schone vastelovend te winnen. Hoe werd zo goed geroepen van vandaag? Ja, het is een Luzernal. En dat is, als het goed is, over een paar, een half uurtje, een uurtje, Wim zei het. De orangerie, de appelsinerie van de nieuwe bakkers. Ga weer dadelijk hier. Nou, luister al. Dat klopt, we zien ons daar. Schone vastelovend. Hallo. Hallo. Google Maps. Bakker scheidert. Recovery, but the nurses is loving me, saying the best part of the day is my half. Feeding me breakfast and giving me the sponge bath. Niggas say I got dead in the streets. Nigga, I'm getting high, getting head on the beach. Chillin', sitting on about $500,000. With all my niggas, all my guns, all my women. Next 2 years, just to see about $1 billion. All forming up a drug dealer. Got no love for the other side, fuck them tricks. Only repercussions when your mouth is spit clip. Dames en heren, dat nummer 1. Zo, Flows, and that's how it goes.